Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws van deze zondag 18 augustus. Dit is eigenlijk een hommage aan onze bevrijders. Op de zeedijk in Baarland werd vandaag stilgestaan bij 80 jaar bevrijding. Jaarlijks wordt de Slag om de Schelde daar herdacht bij de opening van het krachtsportevenement Highland Games by the Sea. Een ode aan de Schotse bevrijders. Na de herdenking is het tijd om de spierballen uit te testen. En dat is niet alleen voorbehouden aan sterke mannen. Dit jaar hebben we 7 vrouwenteams, dus het is wel een record. Ze komen vanuit De Helder en ja, tot aan België hebben we de teams in huis. Wat is er nou zo leuk aan? Ja, toch gewoon echt die uitdagingen en iedere keer weer een beetje je grenzen verleggen. Echt die krachtonderdelen en daarnaast gewoon het teamverband, want je behaalt het toch met z'n allen. En het is echt het groepsgevoel wat het zo leuk maakt. De sterkste clan van de dag gaat uiteindelijk met de prijs naar huis, maar het gaat vooral ook om de sfeer. We zijn hier gekomen gewoon met het doel, gezellige dag te hebben. We hebben dit nog nooit gedaan. We hebben een beetje getraind, dus we hopen gewoon zo ver mogelijk te pleuren en te gaan. De Highland Games zijn voor de gemeente Borselen de aftrap van 80 jaar bevrijding. Ook de rest van het jaar worden nog evenementen en herdenkingen georganiseerd. De inwoners en bezoekers van Wolfaarsdijk kunnen momenteel genieten van een bijzondere fototentoonstelling. De tentoonstelling maakt deel uit van een cultuurproject van de gemeente Goes in samenwerking met de dorpsverenigingen. Wij zochten eigenlijk naar een methode om kunst en cultuur dichter bij onze inwoners te brengen. En daar tegelijkertijd ook het aspect aan toe te voegen van hey, laat die dorpsverenigingen en die mensen die daar wonen nou zelf nadenken over wat zij mooi, leuk, belangrijk vinden. En door middel van dit project kunnen al dat soort zaken gecombineerd worden in één tentoonstelling. En die reist dan zodoende alle dorpen langs. De dorpsvereniging van Wolfaarsdijk vindt het een mooi initiatief van de gemeente. Een mooi project om ook de inwoners bij te betrekken die kunst beoefenen natuurlijk. Dat is eigenlijk ook de achterliggende gedachte, dat je het hele dorp ook laat zien. En de kunstenaar erbij betrekt dat ze op deze manier kunnen exposeren. De expositie heeft als titel Wolfaarsdijk en Oud-Sabbingen in kunst en historie. We hebben gekozen voor, ook met het oog op de toeristen, wat van Wolfaarsdijk te laten zien, de omgeving. Ja, je wil wat van de dorpen laten zien, zo het nu is en ja, zo het ontstaan is natuurlijk van vroeger. De gemeente heeft bewust voor een buitenexpositie gekozen. Dus mensen die op het dorp wonen, maar ook de toerist die toevallig langs fietst en denkt van hey, dat is leuk, wat is dit? En zodoende kun je ook denk ik gewoon iedereen die hier langskomt en het komt zien bedienen. In de machinefabriek in Vlissingen streden vandaag tientallen kinderen uit verschillende wijken voor de titel Koning van het Pleintje. Het voetbaltoernooi is een initiatief van zaalvoetbalvereniging Groene Ster uit Vlissingen. Vanuit de Groene Ster vinden wij het gewoon belangrijk om zichtbaar te zijn in de wijken. Dus niet alleen in de sporthal zelf. En we vinden het gewoon heel tof om de jeugd ook op deze manier bezig te houden. En zeker in zo'n zomerperiode waarin eigenlijk heel veel sportactiviteiten gewoon stil liggen. Jongens, waarom doe je mee vandaag? Omdat ik het heel leuk vind en ik vind voetbal leuk. Ik hou wel van straatvoetbaltechniek en alles. En het is ook leuk in de machinefabriek, leuke locatie. Ik wil graag nieuwe dingen leren en voetbal is altijd leuk. Maar bij dit toernooi ging het niet alleen om voetballen. De kinderen konden ook punten verdienen door iets goeds te doen voor de wijk waarin ze wonen. Zoals afvalrapen. En heb jij een beetje punten verdiend? Dat weet ik niet. Wat heb je dan gedaan om zoveel mogelijk punten te verdienen? Naar de training gaan. En niet opgeruimd? Nee. Binnenstad boys, even een applausje voor binnenstad. Het team uit de Vlissingse binnenstad mocht zich uiteindelijk koning van het pleintje noemen en ging met de beker naar huis. De dag begon met een nodige sluierbewolking, maar de zon prikte daar met regelmaat doorheen. En in de loop van de dag trok deze sluierbewolking weg en bleven er wat stapelwolken over. Vanavond is het zo goed als helder en met een matige zuidwestenwind koelt het af naar zo'n 15 graden langs de kust tot 12 graden landinwaarts. Morgen begint zonnig, maar al snel zullen de eerste stapelwolken ontstaan. In de middag neemt die bewolking iets verder toe. Wel wordt de eerste schooldag met zo'n 26 tot 27 graden best wel warm. Dan de vooruitzichten. Dinsdag trekt er een frontaal systeem over, wat in de middag en avond zorgt voor veel bewolking en regen.
Het wordt een graad of 23, maar achter het koufront komen we in de koelere lucht. En dat betekent voor woensdag dat de temperaturen met 20 graden een stuk lager liggen. Gelukkig duurt deze daling maar één dag en is het donderdag met 24 graden weer warm. Woensdag en donderdag is het verder wisselend bewolkt en het blijft droog. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.